Het stadhuis van Terneuzen wordt aan de binnenkant en aan de buitenkant volledig gerenoveerd. Dat levert niet alleen een energiezuinig kantoor op, maar vooral nieuwe en groene ontmoetingsplekken voor inwoners. Wat we hier willen doen is inderdaad veel meer groen toevoegen. Een optie is een beeldentuin creëren, maar ook gewoon veel meer een verblijfsplek waar je ook elkaar kan ontmoeten en met elkaar kan verblijven. Dan moeten we alleen wel de rand een kleine aanpassing dat die iets hoger is, in verband met ook de veiligheid. Maar je kan heel simpel van dit dak kan je eigenlijk een veel meer groene oase maken die ook aan de ene kant veel beter geïsoleerd is, maar ook veel meer inderdaad van het uitzicht kan genieten en ook echt van de betonstructuur zoals het gebouw ooit gebouwd is. Een deel van de medewerkers verhuist straks naar het naastgelegen stadskantoor. Daardoor komen er verdiepingen vrij voor multifunctionele ruimtes. Wat we hier voorzien is eigenlijk een museale verdieping die je dus in combinatie met dat buitenterras zou kunnen gebruiken. Dus dan krijg je een buitenexpositie en een binnenexpositie. En dan kun je dus op deze manier, dit is gewoon maar een schets, maar dan kun je dus met losse panelen bijvoorbeeld toch uiteindelijk schilderijen tonen, maar het kan natuurlijk voor allerlei kunst gebruikt worden. Dat kun je goed conditioneren en je kunt dus bijvoorbeeld het initiatief wat nu beneden in de hal zit, Artbase, zou je hier dan een plek kunnen geven. Aan de achterkant van het gebouw komt straks een tweede ingang en er wordt binnen ook een podium gecreëerd. Alles wat hier staat is niet origineel, dus dat is eigenlijk allemaal later ingezet, die glazen wanden. Dus dat kan er ook eigenlijk in principe zou dat er ook allemaal uit kunnen, waardoor je echt weer hier een hele open ruimte kan creëren inderdaad. En het mooie is, we hebben echt die prachtige stenen vloer, die ligt hier nog onder. Dus ook die willen we proberen in ere te herstellen door het tapijt er weer uit te halen, echt de vloer weer zoals die ooit gelegd is, om die echt weer naar boven te laten komen. Eigenlijk door de fietsenskelder die onder het gebouw ligt met deze verdieping te verbinden, kan je een podium creëren, eigenlijk een presentatieruimte. Ja, nu staat er een muzikant, maar het kunnen ook studenten zijn die presenteren, collega's, allerlei andere maatschappelijke organisaties, waardoor je echt veel meer die open structuur krijgt, maar ook veel meer die verbinding kan maken met allerlei organisaties die hier ook hun verhaal kunnen komen vertellen. Dus eigenlijk je maakt dan van 2 verdiepingen maak je een combinatie. Als de gemeenteraad akkoord is met de plannen, zouden inwoners in 2028 al terecht kunnen in het vernieuwde stadhuis.